Stichting Robur die ondersteunt het Leeuwenslandschap al heel lang met ruim 90 Limburgse bedrijven. Ja, eigenlijk is het wel raar. Stichting Robur is genoemd naar de eiken, werkers Robur. Er is eigenlijk nog helemaal geen Roburbos. Zou het mooi zijn als we voor het jubileum van het Leeuwenslandschap een Roburbos zouden kunnen realiseren. Past ook in dit beeld van natuurlijk bos in deze regio. En met behulp van heel veel scholen uit de buurt zijn hier de laatste hand gelegd aan heel veel struikranden. Denk aan meidoorn, denk aan sleedoorn, denk aan lijsterbes, hazelaar. Dan zetten we in de struikensoorten, dan gaan we naar de boomsoorten toe. Denk aan lindes, denk aan wintereiken, zomereiken en heel veel boomsoorten die in de toekomst het eikenbeukenbos moeten gaan vormen. Beste Roburleden, vandaag hebben we de laatste aanplant gedaan van het Roburbos. En dit hebben we kunnen doen dankzij jullie gulle gaves afgelopen jaar. En ook dankzij enkele andere partijen die wat financieel hebben bijgedragen, hebben dit mooie stukje natuur kunnen creëren.